Als je terugkijkt naar waar we vandaan kwamen als een kleine EU en daarvoor nog de alle kolen en staal en de ECG, dan zie je gewoon dat dat heel erg een situatie was waarbij er werd gekeken naar win-win voor beide landen of de landen die meededen. Toen waren er veel voordelen voor Nederland, want bepaalde dingen werden geharmoniseerd, werd een grote blok gevormd en je kan dingen samen beter doen, zolang het maar win-win zijn. Nu is dat langzaam is dat geëvolueerd tot een uitdijend heelal, zou ik bijna willen zeggen, van allerlei landen, veel armer dan ons, waar wij alleen maar geld aan het heen storten zijn, zonder dat we daar echt profijt van hebben. Dus de hele win-win gedachte van samen met je buren iets slimmer doen is langzaam naar de achtergrond veranderd. Het is een soort rupsje nooit genoeg. Het begint met handel en dan langzaamaan komt dit erbij en dit erbij en dit erbij, tot en met dat de bananen niet meer krom mochten zijn, maar recht moesten en allemaal van dat soort. Het wordt steeds groter, omdat de bureaucratie in zichzelf, zo'n systeem, heeft in zichzelf iets in zich dat die steeds verder door wil groeien. Dus het is nooit genoeg. En als het één keer begint, dan gaat het alleen maar door. Ja, dan is de enige oplossing uiteindelijk om uit te treden, hoe pijnlijk en kostbaar het ook zal zijn op de korte termijn. Maar het is altijd een hele flauwe discussie. Zeggen mensen, ja, dat gaat heel veel geld kosten. Ja, initieel gaat dat ook heel veel geld kosten. Dat zie je ook in Engeland. Alleen op de lange termijn, en dat moet je kijken, zal dat veel beter zijn voor Nederland. Kijk, ik snap het financiële argument. Hè. Het kost ons heel veel geld, de Europese Unie. Maar de kern van de zaak werd net ook al benoemd. Is natuurlijk, wij zijn een provincie geworden in een Europees Rijk. Het is echt heel erg, hè? Dus dat is een Copernicaanse omwenteling. Dan moet de Nederlandse goed beseffen, de politiek draait niet langer meer om de Nederlandse burger, de democratie in Den Haag, nee, die draait om Brussel. En dat is heel ernstig. Hebben we bijvoorbeeld gezien, bijvoorbeeld bij het associatieverdrag. De Nederlandse bevolking stemde daartegen. Dat is de soeverein van Nederland. Toch hebben ze doorgedrukt omdat Brussel het wilde. En zo zijn er nog veel meer voorbeelden. Die digitale euro gaat zo ook op die manier worden doorgedrukt. Terwijl de hele Tweede Kamer zo'n beetje daar erg kritisch over is. Dus we zijn onze soevereiniteit kwijtgeraakt. En de enige manier om dat terug te winnen, om weer baas in eigen land te worden, is dus inderdaad een nexit. En dat is denk ik het allerbelangrijkste. Niet zozeer het financiële argument, maar dat we onze vrijheid weer terugwinnen. Ook onze grondrechten. Want die lopen ook gevaar, hebben we gezien tijdens de coronaperiode. Dus dat is het allerbelangrijkste.